Zeg, alleen was ik wel ongerust, hè. Allee, waar heb je nou gezeten? Ik zijn minstens om 11 uur. Om 11 uur te laat. Dan ben ik juist vandaag. Je weet toch dat Veronique en Jean-Philippe zijn gekomen voor uw verjaardag, hè? Dat zei jij toch niet vergeten, hè? Maar allee, is dat nou zo moeilijk van jezelf te laten weten dat je moet overwerken? Ik heb al 6 keer gebeld op haar gsm. Maar even antwoorden, hola. Zeg maar, wat zit jij hier nou in die gave gids te zien? Hier staan ze, vliegtuigmaatschappijen. KLM, Singapore Airlines, Alitalia. En ze, Sabena? Alleen, dan moeten we zeggen wat er gebeurd is. Ja, ik zie het, dat is hier een oude gids. Nee, dat is een gave gids. Ja, maar dat is hier van Bootwiel, dus dat is maar ik zou zelf wel eens avond hebben. Waarom moet jij nog avond bellen? Allee, Jean-Philippe en Veronique, wel even op bezoek. Het is al verjaardag. Hallo, ja, luchthavensavond. Ja, goedenavond. Zeg, ik had graag een last minute vlucht geboekt voor 2 personen. Vluchtboeken? Ja, voor vanavond nog, hè? Ja. Nee, dat maakt niet uit te waren. Maar het liefst zo ver mogelijk, hè? Allee, nu dat ze normaal Jean-Philippe en Veronique komen om 7 uur. Waarvan? Hoe laat dat we willen vliegen? Schat, hoe lang is er in ons auto? Jij hebt gezopen, hè? Ik weet wat er vanavond is gezopen. Allee, leg je telefoon niet. Het is nou 7 uur. De taxi is een uur heen. Wat we zeggen, rond 10 uur. Ja, je hebt ons goed verstaan. Eender welke vlucht rond 10 uur is goed voor ons. Want dus zo weit mogelijk. Je denkt er al, hè? Schat, pak jij ondertussen de valiezen en de reispas. Nu, weet je wat je doet? Pak dat kleine valiesje, kom op. En die onderbroek. Meer heb ik toch niet nodig. De rest kom ik dalen. Wauw. Brazilië!